We binnen hier op het Lutger in Drachten, locatie Rai. En ze hebben hier krijgt het project Lees No al rond. Lees No draait om leesbevordering. En lezen komt onder water bij scholen die het B-profiel hebben. Bij Lees No krijgen leerlingen eerste klassers alle hier een vergees boek. Dat wordt speciaal schreeuwen van Lees No, als een soort van boekenweekgeschenk dus. En daar gaan ze aan de slag. Daar heb ik opdrachten bij. Dat zijn vaak opdrachten die persoonsvorming binnen. Het gaat vaak om maatschappelijke thema's. Dus de leerlingen zijn net alleen het waardem uit Friesk, maar ik maar maatschappelijke thema's. Ik vind het eigenlijk altijd een prachtig mooi project, want er komen echt thema's onder water dat ik denk van nou, dit is heel mooi om het erover te gaan met de band. En het stipt gewoon de Friese taal, gewoon van de spelling, dus van alles komt er los. En het is voor Nederlandstaligen en voor Friese band gewoon echt een heel mooi project. Er verschijnt altijd een audio-myleesversie bij Lees No, dus leerlingen kunnen tegelijk lezen, maar ik tegelijk beharken. Daarnaast heeft Lees No altijd een multimediale kappeling. Dat heeft wel eens een stedskeier, maar een appwest, een dramaserie of een soundtrack. En dit hier is dat de vlog Jennifer Stript. We hadden hier het boek Schuldig lezen en van Jennifer de Vries. En we hadden als volgt aanpakt. Ik ga iedere keer het verhaal voorlezen of het boek voorlezen. En nou, dan deed ik wel even een versnellingje. Maar hoofdzakelijk Fries hebben we het iedere keer voorlezen. En de verwerkingen maken we erbij. En we hier ik de ding wel op de site, maar die broekt me eigenlijk wat minder. Want als ik het voorlezen kon, dan kan je volle pakkender het boek brengen uiteindelijk. Nou, ik vond het heel leuk om een Fries boek te lezen, omdat het verhaal gaat erover dat ben in India worden mishandeld in de kledingindustrie en daar komt ze eigenlijk achter hoe klein uit het buitenland echt kan. We kregen een opdracht, koos kiezen om een PowerPoint te maken, een filmpje of een quiz of zoiets. En we hier bedacht om een filmpje te maken en tijdens het filmpje maken hier we heel veel plezier ervan. Dus dat was wel een leuke ervaring. Ik denk wel dat andere jongeren dit project zouden moeten volgen. Je kan er bijvoorbeeld veel van leren. Je hebt echt een inzicht van hoe het een beetje in India eraan toe gaat. Op lange termijn denk ik dat ik misschien wel beter kan worden in Fries. Het mooie van dit project wat er uit voortkomt is dat de band meer onderdompelen worden in het Fries. En dat ze zicht krijgen op van hoe soorten zin er eigenlijk uit. Maar wat ik prachtig mooi wie al die werkstukken die band maken. Ik heb 160 werkstukken naaien mocht en er wie een PowerPoints bij, er wie een films bij. Nou, ik hier gewoon piekenvel van gewoon dingen die het echt prachtig mooi zijn. Dus het is een feest om gewoon naar te zien. Dit is betjuttingsvol onderwijs, terug te lezen over maatschappelijke thema's en hoe het oren daarmee omgaan. Leren leerling, ik ga zelfs kind en oren. En daarnaast werk je ze zelfs onder het Fries. Haar woordschat wordt vergroten, haar literaire competenties worden vergroten. En daarmee werken ze dus eigenlijk aan alle grote opdrachten uit het curriculum Fries.